Sa kwam de eerste Maltese zoon van de morgen bij het gemeentehuis van Waardhoeken in Frensje. Daar is hij een delegatie met onder andere de ambassadeur van Malta ze op te wachten. Het is het laatste project van Poetic Potatoes van het culturele haardsterproject Potatoes Go Wild. Ja, dit is fantastisch. Grandioos, heel goed dat het alle gegaan is en kwaliteit eerappels die het weer hebben. Maar een prachtig programma werd weer een geweldige oortrap van de een hebben. Bij Poetic Potatoes jet vanzelfs een gedicht. Als Columbus Amerika niet ontdekt had en Simaden de eerappel niet, hoe zouden wij dan ooit weten wat een patatsie vis is? Banden tussen het beeld en Malta werden hield iets sterker. Aan beide kanten zijn we nog steeds bezig op legere scholen. Om te informeren over wat die boer nou krijgt en waarom hij een boer nodig om lekker eten te kennen. Dat blijft. Er is een heel programma blijven. En die bundel blijft natuurlijk. En die contacten van die dichters ook onderin. Dat blijven uitwisselingen. Ja, en ons band met Malta is natuurlijk ook heel warm worden. Vanzelfs moet de nieuwe rispingen echt preun worden. Ze zijn grandioos, ze smaken heerlijk, ze zijn echt volgroeid, mooi uitgroeid. Er is een geweldige winter geweest op Malta voor de groei van de eerappels. Dus topkwaliteit.